Huis Asiana is het symbool van ouderzorg in Suriname. Een plek waar liefde, waardigheid en urgentie zouden moeten samenkomen. Toen Jurgen Rijman met Lobby voor Wisranang aankondigde een duurzame oplossing te starten, kwam er een golf van aandacht. Met Tirsa Wongsuisang en Tessa Sendar, twee van de gezichten van deze actie, evalueren we vandaag wat is bereikt, wat hebben we geleerd en wat moet er nu gebeuren. Dit is Supreme Exclusive. Dames, welkom in Supreme Exclusive. Fijn dat jullie in jullie drukke schema tijd hebben vrijgemaakt om te komen. Want ja, we praten toch over een belangrijk onderwerp. De afgelopen week heeft de media er bol van gestaan. De benefietactie voor Huis Asiana. Die ging onder de noemer Lobby voor Wisranang. Jurgen Rijman hebben we gezien, maar we hebben jullie zeker gezien. En daarom zitten jullie ook hier, omdat jullie eigenlijk ook twee van de gezichten waren van deze bijzondere actie. Toch even voor jullie beiden de vraag, hoe zijn jullie betrokken geraakt bij dit project? Ik kreeg een berichtje van Jurgen Rijman. Hij stuurde me gewoon een appje van, hey, kan ik je even bellen? Dus ik was like, oké. Meestal als Jurgen me vraagt om te praten, denk ik, heeft hij wel wat interessants te vertellen. Ja, hij gaat niet zomaar om te vragen hoe het gaat of zo. Dus ik zeg dus goed, bel me zodra je vrij bent. Ik neem wel op. Ik was toevallig niet heel erg druk die dag of bezig met opnames. Dus hij belde op een gegeven moment. En toen hebben we even gesproken. Toen begon hij me uit te leggen over dit project voor Asiana. En dat het niet zomaar een inzameling is waar hij dus een beetje pampers en handschoenen en eenmalige schoonmaakmiddelen wil doneren. Maar hij zei, het wordt een heel groot project. We gaan 4 jaar lang ook echt monitoren dat dingen goed worden gedaan. En op een duurzame manier hulp wordt geboden aan Asiana. Dus toen zei ik hem van, oké, want ik begon al van, Jurgen, eerlijk gezegd, heb je een budget of zo? Want ik baal al van die gratis thee. En ik was like van, ik doe al zoveel sociale dingen. We hebben het zo druk allemaal. Dus ik begon al, serieus. Ja, eerlijk. En eerlijk toen, gewoon, ja, dus toen, maar toen ik hoorde dat het dus echt ging om duurzame hulp aanbieden. En weet je, over een periode van 4 jaar werd gestreken, dacht ik van, nou, dit wil ik ook doen. Hier wil ik zeker aan meewerken. Dus ik zei hem van, kijk, ik heb een druk programma. En weet je, als het rodeo is, kan ik niet de hele dag bezig zijn met dat ding. Maar ik ga zeker zoveel als mogelijk PR-ondersteuning verlenen. En hulp ook zoeken om me heen. En om me heen was dus Tessa. Ja. Tessa. En ik weet, Tessa heeft haar hart op de juiste plek. En ja, ze is ook iemand die graag, zeg maar, voor kwaliteit gaat als het om hulpverlening gaat en om een helpende hand bieden. En ze heeft zelf, dacht ik, ook wel de tijd die ze vrij kan maken ervoor. Want ja, als mensen heel veel hulp zelf nodig hebben, dan is het moeilijk om ze om hulp te vragen. Maar ik denk, Tessa is wel, ik ken haar wel als een heel stabiel en persoon die dan ook gewoon met een kwalitatief project zeker bijdrage kan leveren. Dus ik heb haar meteen gebeld en gezegd van, Tessa, ik moet je even spreken. Ja. En dus toen... dus je wacht even, jij hebt haar benaderd. Ja. En ben je het project betrokken? Ja, Okay. ja. En toen heb ik er het een en ander verteld en het was zo geweldig. Ze was meteen all hands on. Ja, waar moet ik zijn? Want die dag moesten we naar Jacana om een oproep te doen en mensen bewust te maken hiervan. Dus dat het zou komen, was toen de eerste filmpje. Ja. Zij ging live meteen toen bij Jacana, waarbij we eigenlijk... Het event dat is gehouden, we moesten ook die kraamhouders oproepen. Want we hadden uiteindelijk een benefit braderie. Maar om een braderie te organiseren moet je mensen hebben om te komen staan. Dus zij heeft toen gelijk die allereerste oproep gedaan. Ze is live gegaan en meteen volledig meegeholpen. Dus... Letterlijk heb je gebruik gemaakt van de invloed die je hebt op sociale media met name. Nee, zeker. Toen ze je benaderde, heb je ook meteen gezegd van, dat gaan we doen. Ja, ik ben dus wel ook iemand die heel graag helpt waar ik kan. En ik zeg ook, we hebben een maatschappelijke verantwoordelijkheid. De mensen die het wat breder hebben. Om dan toch wel, weet je, de trekker te zijn en aan de kaart te trekken. En te zeggen van, oké, dit gaan we doen. En we gaan ervoor, want hulp volgt dan vanzelf. Ja. Want vaak willen mensen helpen, maar ze weten niet hoe. Ze weten niet hoe ze het moeten aanvliegen. Dus als je ze de weg laat zien, dan komen ze er zelf op af. Goed, want we komen dus sowieso, want daar gaan we over praten. En ik ben blij met het woord duurzaam, dat is gevallen net al bij Tirsa. Want dat maakt volgens mij dit project anders dan andere
Want het is natuurlijk niet de eerste keer dat Huis Asiana in de publiciteit is. We kennen de toestand allemaal. Ja. Dan is dit er niet, dan is dat er niet. Personeel in staking. Er zijn ook wel wat initiatieven, kleine initiatieven van mensen die gewoon uit zichzelf iets brengen of doneren of noem maar op, een actie ondernemen. Maar dit is dus groot van opzet geweest. We hebben die week gehad van 5 tot 9 juli. Teersa, dan kijk ik meteen naar jou. We zagen je actief met mensen praten, noem maar op. Hoe kijk je terug op de resultaten die deze benefietactie heeft opgebracht? En welke concrete mijlpalen zijn er voor jou? Een concrete mijlpaal is dus wel die bewustwording. Dat is geweldig. En ook mede dankzij Brooklyn Baby. Want zij is zo brutaal geweest, zeg maar. Om gewoon ook gewoon aangekondigd, weet je, te gaan en te filmen. En dat is viraal gegaan op een gegeven moment. Dus sowieso, ongeacht het nou op de juiste manier gedaan is of niet. Weet je wel, echt mede dankzij haar is er wel een hele grote bewustwording teweeggebracht. Maar dat was eigenlijk ook het grootste doel. Omdat mensen niet bewust wegkijken van deze situatie. We wisten niet hoe erg het was. We wisten wel... Af en toe kregen we snippets. Ja, want je hoort iedereen heeft het moeilijk. Alle tehuizen struggelen. En we leveren allemaal onze bijdrage. Wij zitten hier zo vaak. Gaan we hier en daar helpende handjes bieden en doneren en helpen. Want iedereen heeft het. Je hoort altijd dezelfde klaagliederen. Want Suriname, weet je, we zijn eeuwig in ontwikkeling en in de economische crisis. Maar we wisten niet hoe erg het was. Ja. Dus dat was eigenlijk van, oké, hiervan mogen we niet wegkijken. En mensen moeten bewust worden dat we het samen moeten doen en niet meer moeten wachten op de overheid of zeggen van ja, ze stelen en ze dit en ze dat. En weet je, iedereen blame game. Everybody has blame. Nee, in zo'n situatie kan je dat niet. Het is letterlijk de noodrem. Het was mens onterend. Ja. Tessa zei. Hou dit even ja. vast, want ik ben blij dat je meteen eigenlijk dat tussen aanhalingstekens incident van Brooklyn Baby, want zo is het gebracht in de Ja, publiciteit. ze heet Selina eigenlijk. Selina, ik weet niet wat er... Carto. Ja, ik wil me even niet zomaar een verkeerde naam, maar ja, Maar de voornaam is kent het Selena. natuurlijk als Ja, Brooklyn Baby, ja. We hebben dat de Ware Tijd artikel allemaal gelezen met Ja. woede over die opname die ze heeft gemaakt op het terrein. Hoe bekijken jullie het achteraf? Misschien kan Tessa, omdat jij ook wel een social media presence bent die ook wel dit soort van filmpjes maakt vaker. Ja, toch? ja, ze gaat vaak live. Kijk, wat ik jammer vond is... ik kan me voorstellen dat het bestuur en de directie het niet zo fijn vinden als blootgesteld wordt wat daar zich afspeelt. Omdat zij ook doen wat ze kunnen met de middelen en de kennis en kunde dat ze hebben. Maar ik vind het jammer dat het accent verlegd is geworden. Want ze had misschien toestemming moeten vragen en met de directie moeten praten. Maar other than that was het niet een sensationeel ding, maar was het meer van hey, Aandacht. kijk in welke situatie deze mensen verkeren en onder welke erbarmelijke omstandigheden ze leven. Wat ik ook jammer vind elke keer wanneer we praten over de media en journalistiek, is dat er een onderscheid gemaakt wordt tussen traditionele media en de social media. Social media is hier, social media is er om te blijven. En eigenlijk moeten we onze handen in elkaar slaan en samen kijken hoe hoor je verslag te leggen van dingen. Dat kind heeft iets laten zien. We hebben vaak over de nijpende situatie gesproken, maar seeing is believing. Dus wanneer je dat ziet, dan schrik je. Dan voel je ook aan dat je iets moet doen. En wat ik ook jammer vind, is dat er niet aan wederhoor gedaan is. Ik ben ook gaan praten met de mensen van, binnen Asiana, van wat is er gebeurd? En het is ook uitgesproken. Maar dat sensationele en dat negatieve, dat is nu naar voren gebracht. En eigenlijk miste ik de essentie. En de essentie is dat die mensen onder erbarmelijke omstandigheden daar leven. En dat ze hulp nodig hebben. Ja. En ik had gehoopt dat er in een artikel dan terecht zou komen. Iemand heeft dit onder de aandacht gebracht. Misschien niet op de juiste manier. Maar kom langs naar de braderie van 5 tot 9 juli. En draag ook jouw steentje bij. Zit je in het buitenland, kan het via deze website. Dat is wat ik fijn gevonden zou hebben. Ja. En wat je dus ziet, is dat elke keer accenten weerlegd wordt en dat we ons met het sensationele bezighouden in plaats van wat echt aan de hand is. Ja, hoe heb jij het toen opgepakt? Want je zegt dat die wederhoor heeft ontbroken. Wat heb jij gedaan om zeg maar, het verhaal toch een
de andere kant van het verhaal te laten horen. Ja. En die focus op Asiana, die situatie daar van die mensen, waar uiteindelijk aandacht voor is gevraagd. Ja. Nou, dus eigenlijk, ik was er eigenlijk best wel gepikeerd over. En als ik emotioneel ben, bleef ik liever stil. Heel veel mensen hebben een oproep gedaan dat ze achter Brooklyn Baby staan. Dat is ook heel mooi geweest. Ik had ook al iets opgesteld en toen heb ik gezegd, nou, ik parkeer het even. Omdat ik met Brooklyn heb gesproken en zij zei ook van, de air is gecleared. Ik heb een gesprek gehad met de directie. Jurgen is geweest. Maar daar hebben we dan niet meer zoveel oog naar. Hè? Ja, dus dat is niet echt in de publiciteit gekomen. Maar het is gebeurd. Ja. Maar dat is niet sensationeel genoeg. Daar is er geen oog naar. En dat is ook dus niet meer opgepikt door de media. De traditionele media. Maar dat is gebeurd. Ik zeg, oké, als we dat getemperd hebben, dan is het oké. En dan zijn we ons weer gaan focussen. Dus ik ben me weer gaan focussen op geld ophalen. Laten zien. Want weet je wat ik ook belangrijk vind? De erbarmelijke situatie is één. Maar ik heb ook bewoners en ik heb me ook bedacht van moet ik dat nog laten zien. Ik kwam binnen en er was een vrouw die al zingend mij ontving. En dat zie je dan weer niet. Ik heb een barber gezien die vreselijk vrolijk is. Alleen maar lacht en zegt, ik ben al met pensioen, maar ik kom hier 3 keer per week om iedereen zijn haren te doen. Ja. Je hebt ook een pittig vrouwtje die zegt, hé luister, ik wil liever doodgaan, want ik ga niet bedelen om geld. Ja. Mevrouw van Bossé, die zegt, mijn deken is gestolen. En ik mag niet op een trap klimmen, maar ik wil mijn dingen moeten schoongemaakt worden en ik wil dat alles geregeld is. En zo heb je dus verschillende mensen die daar wonen en die zeggen, ik ben blij dat ik hier woon, want ik heb suikerziekte en thuis kon ik het niet managen en hier krijg ik geen aanvallen meer. Nou, en daar gaat het om. Dus dat kijk je en dan denk je, mijn God, het is hier niet echt hygiënisch altijd. Badkamers lopen onder, er is niet genoeg eten, er zijn niet genoeg kleren. Maar men is er toch op een of andere manier gelukkig. En daar gaat het om. Dus we moeten het aangenamer voor de mensen maken. Ze zijn dankbaar. Dat is mooi. Ja. Dankbaarheid. Want wij stappen elke dag uit bed met zoveel meer en we klagen om de stomste dingen. Maar deze mensen zijn gewoon dankbaar dat ze daar zijn en opvang hebben. Want heel veel van deze mensen zijn ook daar omdat hun familie of hun kinderen het niet zo breed hebben om ze zelf in huis op te vangen. Omdat ze zelf ook kinderen hebben of zelf hosselen. Niet zo breed hebben. Precies. Weet je wel? Het zijn niet de mensen en die mensen zouden dan echt aan hun lot overgelaten worden. Maar nu hebben ze toch een plek. En je ziet hoe dankbaar ze zijn met het minimale en eigenlijk minder dan het minimale dat ze hebben. Dan het minimale. Ja. Het ging dus uiteindelijk ook om geld in te zamelen, of middelen in elk geval, zodat die mensen het uiteindelijk daar structureel beter gaan hebben. Zijn er verrassende donaties geweest of bijdragen waarvan je zegt, dit had ik niet verwacht? Ja, zeker. Zeker. En, er was eigenlijk al een x-waarde aan donaties opgehaald door de organisatie die ook achter Jurgen staat. Dat is de organisatie SEWA. Het is een welzijnsorganisatie vanuit Nederland. Ze hebben in Nederland wel heel wat succesvolle projecten die ze regelmatig uitvoeren en ook in het verleden hebben gedaan. Ik denk dat ze ook een website hebben, je kan ze googlen. Maar zij hadden ook al, toen een no-trade werd gedaan, al een oproep gedaan in Nederland of binnen hun organisatie. En toen hadden ze al heel veel toezeggingen gehad voor, volgens mij, dingen als bedden. En dus materiaal dat nodig was, dus in waarde. En in waarde best veel. Ik weet niet of het was zeker wel boven de €100.000. Ja, dus ze hebben zeker dus, maar dat aan materiaal, niet cash. En nu zijn er wel hele mooie bijdrages ook gekomen van het bedrijfsleven. Ik vind het geweldig. Lucky Story heeft laatst. Ik bedoel, ik vind het zo tof. Ze hebben een heel gebouw verloren. Pand is afgebrand en toch geven ze 300.000 SRD. Een check, of ze zeggen als je in de winkel bij Lucky Store alles komt halen voor die mensen, mag je zelfs aan 400.000 SRD shoppen. Ik denk, wauw, is toch geweldig. Ja. En Lamara ook wil alle gordijnen voorzien van alle kamers die daar gerenoveerd worden. Interfarm, 100.000 SRD aan vlees. Dat je dan over de 4 jaar gewoon elke keer vlees kan halen bij ze. CIC, weet je, wil helpen. Zoveel grote bedrijven. Fernandes willen echt een bijdrage doen en op hun manier even kijken hoe ze op een duurzame manier kunnen helpen. Dus dat is zeker heel erg verrassend geweest en mooi en bijzonder. Ja. Ja. Jij hebt natuurlijk de connectie met sociale media. Hoe is de respons daar geweest?
geweest en welke rol heb jij daarin vervuld, Tessa? Nou goed, vooral aandacht geven aan wat er allemaal nodig is. En daarom zeg ik ook, kijk, je ziet dat in Suriname we nog niet echt gewend zijn om een doneercultuur. In Nederland zitten mensen achter de tv en je hebt rekening 555. Ja, En dat wordt digitaal. overgemaakt digitaal. En men is dat gewend. In Suriname zijn we dat minder We zijn gewend. nog gewoon cash economy. We zijn nog een cash economy. En je ziet ook dat we heel makkelijk achter een scherm en achter de keyboard dingen intoetsen en daar een mening over hebben. Maar ook echt actie ondernemen, dat kan soms wel wat uitdagingen met zich meebrengen. Maar wanneer je kijkt naar de positieve kant, kijk, je hebt hele grote donaties. Maar ik zeg ook elke keer aan mensen, denk breder dan alleen aan geld. Aandacht hebben deze mensen nodig. Ik ben nu al 5 keer daar geweest. Elke keer als ik op die gang loop, roept iemand, mevrouw. Ze willen gewoon een babbeltje maken. Dus al heb je geen geld, maar heb je tijd, ga 1 keer in de maand daar langs. Doe een ronde. Hou die mensen hun hand vast. Maak een babbeltje. Laat ze iets vertellen over toen ze vroeger werkten. Dat doet al heel veel. Sabdai bijvoorbeeld, die zei ook van, ik ga hier 1 keer in de maand komen, of 1 keer in de week. En dan gaan we eerst toestemming vragen, wie kan het wel. Doe wat bewegingen op stoelen met die mensen. Seniorenbeweging. Want daar is hij dus goed Daar in. is hij goed in. Hij woont dichtbij. Er zijn ook heel veel mensen die hebben gebeld van Itessa, ik zag hoe vies het daar was. De tuin. Je kan ook als vrijwilliger 1 keer per maand komen en zeggen, ik ga Een stukje schoonmaken. een stukje schoonmaken. En het is van bladeren tot blaadjes die zijn gevlogen, tot plantjes die water moeten krijgen. Maar ook ruimtes met heel veel spullen. We houden in Suriname vast aan spullen bewaren. Want misschien kan ik nog iets ervan gebruiken. Maar soms kijk ik naar die dingen en ik denk, dit moet gewoon weg. Opruimen. Maar je moet dan een truck hebben die spullen meeneemt. Dus ik zeg, kom helpen. Heb je een kleine pick-up? Kan je een ronde landen rijden? Laten er wat mensen komen en dan doen we een paar spullen alvast weg. Ja. Dus dat zijn allemaal dingen die je kan doen. Daar loopt onder water. Laten we wat zandzakken kopen en dat een beetje egaliseren. Het hoeft niet allemaal professioneel en duur te zijn. En het laatste wat ik ook wilde opmerken is dat iemand terecht zei, we kunnen een kleine, een papaya-plantage maken. Nou, dan moet je niet denken aan een groot ding. Maar ze zeggen, als je die papaya daar plant, dan hebben die mensen fruit. Het heeft weinig onderhoud nodig. Die papayas groeien gewoon. Het zijn dat soort dingen waarvan ik zeg, als iemand een paar papayaplantjes doneert, hoe zetten ze daar in de grond? Er is een mevrouw die vreselijk leuk vindt om de tuin te onderhouden. Als je het in die buurt doet, dan hebben die mensen ook elke keer structureel fruit. Dus het hoeft niet moeilijk en duur en ingewikkeld te zijn. Het hoeft niet moeilijk en duur en ingewikkeld te zijn. Laten we dat even vasthouden, want we gaan straks even praten over de projectstatus. Maar laten we dus eventjes toch een beetje evalueren, de organisatie van het hele gebeuren. Laat ik eerst naar Tersa. Wat waren de uitdagingen bij de organisatie van deze braderie en inzameling? Sowieso omdat iedereen deed alles pro deo. Dus dan kan je mensen niet echt, soms bij de keel grijpen als ze zich niet houden. Of bij de nek grijpen als ze zich niet houden aan hun afspraken. We hadden elke avond bijvoorbeeld een line-up met artiesten of mensen die hadden toegezegd om op te treden. Maar ja, dan komt de een die opdagen, de ander niet. Het is wel lastig, want je hebt de website lobby5.com waar er een programmering is geplaatst. Ja, en dan moet je en uiteindelijk is programma. elke dag wel afgeweken van het programma. Maar ja, dat heb je dan. Dus dat is een grote uitdaging. Omdat je je voorbereidt op een programma wat niet per se uitgevoerd kan worden. En ook dat hele benefit-braderie gebeuren. Ondernemertjes hebben wel echt hun tijd genomen om daar te komen staan, om een deel van de opbrengsten aan de inzameling te schenken. Maar de opkomst was matig. Het regende en ja, je wil middelen ophalen. Dus je kan niet heel veel gaan investeren om een hele geweldige vloer daar te installeren en lampen te hangen. En het heel erg, want het is geen commerciële activiteit. Dus dat was inderdaad de uitdaging die 5 dagen lang om die mensen ook tevreden te houden. Want ja, ze trekken wel hun tijd uit om deel uit te maken van deze inzamelingsactie. Ja, dus leermoment voor de volgende keer, niet meer buiten, hè? Of? Niet meer buiten, ja. Misschien beter vooraf even alles beter uitplannen en uitwerken. Ja, maar voor mij, leermoment in Suriname, omdat we nog niet zo gewend zijn om geld uit te geven. Ik werd door Ed Lobby gebeld. Tessa, ik ga echt niet met mijn spullen daar kunnen komen staan. Maar weet je wat ik doe? 1 dag zullen van alle grote porties die ik verkoop, geef ik dan 100 SRD.
En wat je dan ziet, is dat je daar dan ook reclame voor kan maken. En dan hoef je niet een hele organisatie te doen, maar je kan wel zeggen, hey, als jullie je... daar? En ik vond hun slogan ook mooi. Atra anu e wasat, wa anu e wasatrawang. Ja, een typisch Surinaamse uitdrukking. Typisch Surinaamse uitdrukking, maar het is, jij gaat lekker eten, die portie wordt niet duurder en een deel van de marge, van de winstmarge gaat naar het goede doel. Jouw buikje gevuld, Dus zonder dat je bent gehouden. gegaan echt om fysiek te geven, heb je ook gegeven. Precies, ja. Dus eigenlijk is dat beter, dat veel mensen uit de makkelijk- bestaande activiteiten, dat je een heel ding moet gaan organiseren en mensen eigenlijk uit hun dagelijkse routine Ja, maar moet die halen. cultuur hebben we niet echt in Suriname. Ja. Hè? Zoals bijvoorbeeld in Nederland, waarbij er wel mensen, en het kan makkelijk, nogmaals, we zijn nog niet echt, wat de digitalisering betreft, Ja. moeten nog stappen maken. Ja. Maar Dus sowieso, kijk, dit is niet iets dat jaren is voorbereid. Het was een Nee. noodremactie, weet je. Dus, voor de korte tijd ja, kun je toch zeggen van, er Ja. is effect bereikt. klopt. En ook het laatste hoor, wat je ook, waar anderen ook rekening moeten houden als ze dit willen doen. Het was examentijd, dus ouders zijn bezig met hun kinderen om hun tentamens en hun examens voor te bereiden. Het regent, in de regentijd, als het regent gaat men niet uit huis, is ook heel begrijpelijk. Mhm. En je gaat inderdaad veel meer pulling power moeten hebben. Ja. Laten we dan praten over de ouderenzorg, want daar gaat het uiteindelijk ook wel om. En nogmaals, Asiana staat is een soort van boegbeeld voor ouderenzorg in Suriname. Wat heeft deze actie met name aan het licht gebracht over die ouderenzorg? Nou kijk, even voor mij ook hoor. Als ik aan iets begin, want toen Teersa me vroeg, heb ik gezegd, ik ga er eerst heen, want ik wil weten waar ik over praat. En dan schrik je. Je praat over het grootste bejaardentehuis in het Caribisch gebied, wist ik ook niet. Is meer dan 40 jaar oud, dus die panden zijn al je moet aan onderhoud doen. Je praat over een capaciteit van 450 man, maar er zitten nu 240 in, omdat ze maar 175 SRD per maand kunnen betalen. En toen ben ik weer aan het bellen geslagen om te vragen van, maar wat kost het om zo iemand op leeftijd met de zorg De en alles operatie. te onderhouden. En dan moet je denken tussen de 20.000 en 30.000 SRD. Dus per persoon, per maand. En die betalen nu 175. Nu zeg ik niet Omdat dat ze zorg krijgen. Ja. Toch? Je hebt verpleegsters die Maar standby het zijn is constant, dus je hebt personeel. 3 keer per dag Je eten, hebt eten slapen, nodig. En dan ook nog gezondheid. niet pampers, die dingetjes allemaal. Dus je praat over een substantieel bedrag. En dan kunnen we nou de discussie voeren. Wie moet dit betalen? Het zijn mensen met een pensioen van 800 SRD, 1200 SRD. Ze krijgen AOV 2250. Maar we weten zelf dat je met die 2250 ook niet vooruit kan. Ja. Dus er is een gap. De vraag is wie moet die gap opvullen. In de statuten staat dat eigenlijk Asiana moet functioneren op basis van hulp dat ze van buitenaf krijgen. Ja. En de overheid moet aanvullen. Ja, het is een soort staatsbejaardentehuis. Ja, maar het verschil is wel heel groot. Precies, maar daarom zijn we elke keer in deze situatie. Want het is niet realistisch wat betaald wordt. En er is een gap en die gap moet opgevuld worden. Maar dat is met alles zo. Met onderwijs, met gezondheidszorg, met bejaardenzorg, met alles. Dus je kan wel zeggen, ja, je moet naar de overheid kijken. Maar als je het in context brengt en we praten... Ik schrok, want ik rijd langs Asiana. Je ziet een bord, nou dat bord is helemaal vervaagd nu. Maar we praten wel over bijna 30 panden die daar staan. Dus toen ik daar binnen reed, het is een klein dorpje. Ja. Dus dat moet gefinancierd worden op een of andere manier. En er is nog geen behoorlijk verdienmodel hiervoor. Ja. Goed, hou dat vast, want we komen bij dat structurele dat moet gaan veranderen. Ik ben toch benieuwd, want jullie zeggen jullie zijn daar geweest. Hebben jullie, wat zijn de verhalen die jullie horen van de bewoners zelf en personeel, familie? Zijn er dingen die waarvan je zeggen van, dit wist ik nog niet en dit moeten mensen toch wel weten, om te weten waar het eigenlijk over gaat? Bedoel je verhalen van de mensen Ja. persoonlijk? Ja. Dus ja, het is wel mooi om te zien. Bijvoorbeeld, Jurgen had het over een oude omroeper die hij altijd heeft gevolgd meneer op de Karamatari. radio. Ja, Die er ook is, enzovoort. Maar ik denk, allemaal hebben wel een verhaal. En daar zou je dus inderdaad ook wat mee kunnen. Omdat we leven op social media de laatste tijd. En je kan heel makkelijk, net als hoe Tessa soms live gaat, iemand opnemen. En van die bigismas kan je altijd wat leren. Want ze hebben heel veel levenservaring. En het is gewoon, het heeft ook wat. Het heeft zijn charme om van een ouder persoon, je weet toch, een levensles mee te krijgen. En daar zou je zelfs ook een bron van inkomsten aan kunnen koppelen als je kijkt naar het hele social media gebeuren.
gebeuren. Maar echte verhalen. Ik heb niet zo intens bij die mensen gesproken. Of als ze gewoon, ik weet niet of Tessa misschien mooie verhalen heeft meegenomen. Maar wat mij wel opviel, wat ik bijzonder mooi vond, is de dankbaarheid die ze wel tonen. Om gewoon daar te zijn onder die omstandigheden. En dat was al een hele grote les voor mij. Of tenminste iets moois dat ik van ze heb gekregen. Ja. Ja. Kijk, je hebt een vrouw die 104 jaar oud is, hè? Zo. Dus je moet van goede huizen komen om iemand toch in leven te houden als het zo slecht was. Kijk, dat het niet goed gaat is één, maar je hebt genoeg bewijs. Als iemand die 104 is, daar nog steeds is, dan wordt er wel iets goeds gedaan. Ja, en oké is. Want kijk, de verpleegsters werken echt met het minimale. Dus, Dus dat is ook... Precies breek je eigenlijk met de bek op wat ik wilde zeggen van hoe doen die mensen het dan? Die verpleegkundigen, die blijven het wel doen. Ja, omdat ze hart hebben voor die ouderen. Dus je kan dan ook inderdaad iedereen voor alles de schuld geven. Maar ja, ze krijgen een loon waarvan de helft gaat naar busgeld. En soms moeten ze zelfs in dat kleine beetje dat ze overhouden ook nog iets doen voor die mensen daar. Omdat er weer dit niet is of tandpasta of weet ik veel. Je weet toch, dus het is zo... een vervelende, jammerlijke situatie dat je eigenlijk hun ook absoluut niet kwalijk kan nemen voor het feit dat ze constant staken en ja, misschien niet alles helemaal naar behoren doen. Ja. En dan komen we naar het geven. Jullie hebben de week gehad. Ik weet niet of er al bedragen bekend zijn, maar goed, als dat er niet is, hoeft dat nog niet bekendgemaakt te worden. Maar dit project is dus structureel. Wat is het structurele of het duurzame aan dit project? En hoe motiveer je mensen om structureel te blijven geven? Want ik hoorde iets een termijn van 4 jaar. Ja, dit moet 4 jaar doorgaan. En dat is dus het mooie. Kijk, mensen, alvast is het belangrijk. We weten zelf wel hoe dingen gaan. Er wordt heel veel gegeven en dingen krijgen ook voeten. Wat bedoel je? Ze lopen dat weg. dingen verdwijnen. Er wordt gestolen. Er wordt gestolen. Nee, stelen is een groot woord, maar ja, ze verdwijnen wel. Ja, dingen, dingen worden verdwenen. Personeel waar we het net je zou niet over weten door wie. Dus ik ben geen politie, ik ben geen onderzoeker, maar Ja. we weten allemaal, er worden spullen gegeven en die spullen zijn weg. Dat gebeurt overal. We moeten gewoon eerlijk zijn en dingen niet sugarcoaten. Maar ook heel veel gelden zijn gestort aan donatie en je weet toch. Maar wat krijg je dan? Dat mensen niet meer willen geven. Maar dan heb je dus dat die verpleegsters die echt hard voor de zaak hebben, Die worden dan de dupe. die worden dan de dupe. Het is net als wanneer mensen staken, verpleegsters staken, maar je hebt een deel die ook zegt, ik kan mijn patiënten niet achterlaten. Want je kan het niet over je hart halen om die dus man het is altijd een samenwerking, want je moet ook je stem laten horen. Dus je hebt een deel die gaat en een deel die achterblijft. Dus dat wordt goed verdeeld. Maar in het leven zijn er goede mensen. Het is net als wat Julian Witt zegt, er zijn slimme mensen en er zijn domme mensen. En dat vinden mensen niet fijn, maar het is feitelijk zo. En zo heb je ook eerlijke mensen, je hebt oneerlijke mensen. En wat je moet doen is dat er balans daarin moet zijn. Wat moet de focus zijn? De focus moet zijn dat je dus de eerlijke mensen naar voren schuift, zodat de oneerlijke mensen een beetje naar de achtergrond worden gedrukt. Dus wanneer je geeft, en daarom is ook de boodschap in deze, want elke keer wanneer je zegt van hey, doneer, zeggen ze nee, je moet het geld niet geven, donjama money, nee, dat geld wordt door ons gemanaged. Ik zit erbij, Tirsa zit erbij, de notaris zit erbij, notaris Derby. En eigenlijk gaan we geen geld geven. Er zijn aannemers die zeggen we willen iets doen. Oké, ja, dus vertel wanneer de meer, aannemer wat komt... gaat er precies gebeuren met de middelen die worden verzameld? Precies. Wat we alvast hebben gedaan, of wat we nu al doen, we gaan mensen verplaatsen naar de betere plekken. Want er zijn plekken binnen Asiana die relatief redelijk zijn. Beter dan de We gaan beste ze van de allemaal slechtste. clusteren. Ja, we gaan ze allemaal een beetje clusteren. En dan wordt alvast 1 unit wordt aangepakt. Er zijn 22 kamers in de ziekenboeg. En voor 14 zijn er al toezeggingen. En een paar zijn al pending. Dus we halen die mensen eruit. Want je kan ook niet gaan timmeren en bonken daar terwijl die mensen al op leeftijd zijn. Maar het moet gebeuren. We schuiven ze dus naar het betere gedeelte. En dan gaan we de kamers, kamer voor kamer aanpakken. Eerst wat we gaan doen, ontwatering checken. Want alles loopt daaronder. Badkamers, het is onhygiënisch. Dus dat gaan we aanpakken. En dan gaan we van kamer naar kamer werken. Waarbij gordijnen. Ik was in shock. Sommige shutters zijn stuk. Als het regent, zetten ze gewoon een deken. Er zijn op bepaalde plekken triplexplaten geslagen, zodat het niet inwaait. Dat kan niet.
Dus we gaan ervoor zorgen dat we gewoon echt even kijken. Vloeren aanpakken, plafonnen. Eentje zei, mevrouw, alsjeblieft. Als ik slaap, valt er zaagsel op me. Vreselijk, er waren houtluizen. Gelukkig is iemand geweest. We hebben nu 5 jaar garantie om ervoor te zorgen dat echt alle houtluizen voor de time being weg zijn. En mochten ze terugkomen, dan komen ze dan weer kosteloos dat oplossen. Dus dan gaan we van kamer naar kamer gaan we dat aanpakken. En dan zetten we de mensen weer netjes terug. Dat is eigenlijk een beetje het plan van aanpak. En ook even kijken van, kan Huizen Asiana op andere manieren geld genereren? Precies waar je komt precies op het punt, want... Maar daarvoor zijn er ook al mooie plannen uitgewerkt. Oké, want structuur veranderen betekent ook een andere manier van besturen. Nee, dus daarvoor zijn er hele mooie plannen uitgewerkt. En want we kunnen niet verder gaan met de bedragen die nu worden geïnd, want daar ga je het nooit mee redden. Ja, dus dat moet veranderen. Dus zonder dat je de mensen, want het moet sociaal blijven, want het zijn niet de mensen die het meeste geld hebben die daar zitten, toch? Nee. Dus hoe hou je die balans dat je de structuur zo lang verandert dat het bedrijfsmatig veel beter gerund wordt, efficiënter wordt gerund en je ook veel meer kan doen, maar dat je toch nog het sociale karakter houdt, zodat de drempel niet te hoog wordt voor de mensen om daar te blijven. Ja. Dat is een goede vraag. Dus, doe je dat? Dus nu, kijk, dus zoals ze zeggen, we zijn aan het inventariseren welke middelen allemaal binnen zijn. En dan via de notaris wordt er echt rechtstreeks aan aannemers en zo, weet je, wat gegeven wat nodig is. Maar er moet wel nog veel meer binnenkomen om echt uit te werken wat de visie is. Want dus daarom moet er worden Gorilla Designs heeft een heel mooi ontwerp of een 3D-projectie gemaakt van hoe we het willen hebben. Het is volgens mij op de website te zien. Prachtig, maar je ziet wel van er zal geen goedkoop prijskaartje aan hangen. Daarom, na deze actie gaat het wel door met het inzamelen. Maar over het duurzame gesproken, Jurgen had dus het idee om een paar dingetjes op te zetten. Het eerste was een food court, waarbij de mensen dus gezellig kunnen zitten en kunnen eten. Maar ook dat er dingen worden verkocht en dan voornamelijk met recepten van de oudjes. Want elke oma van Suriname heeft een lekkere fiade of een pomrecept. Of kan die echte oruting orchade maken. Of een, je weet toch, of een echte ixikoekoe en heeft dat geheim van waarom het niet zakt of whatever. Dus dan gaan ze met die die recepten van die oma's en die opa's. Allemaal gaan hun specialiteit prijsgeven en dan gaan ze daar het ene aan de verkopen. En dan betrekken die mensen er zelf ook bij. En dan heb je ook dat therapiegedeelte, dat mensen van buiten om de zoveel tijd kunnen zitten met ze babbelen. Die behoefte aan aandacht, daar wordt invulling aangegeven. En gekoppeld daaraan wilden ze dan ook een creativiteitsbesteding. Dat bijvoorbeeld eentje die houdt van breien. Of een andere opa die houdt van, ik weet niet, gedichten schrijven of whatever. Dat ze dan een winkeltje hebben waar dingen die zelf gemaakt worden door de mensen die nog een beetje met de handen werken, verkocht kunnen worden. Maar dat niet alleen, ook tweedehandse spullen. Want oma's en opa's hebben soms ook echt een mooie sieradendoosje dat ze eigenlijk niet meer gebruiken. Want ze hebben geen geweldige sieraden meer die ze dragen om uit te gaan. Maar ze willen het dan wegdoen, kunnen ze. Maar dan heeft het een verhaal en dan kan ze er wat bij vertellen. En dan verkoopt ze iets, weet je, dat tweedehands is van haarzelf en een beetje meerwaarde heeft dan gewoon iets dat je brand nieuw in de winkel koopt. Super. Dus daar zijn leuke ideetjes wel in het leven geroepen. Door Jurgen is het toevallig toen met mij besproken en de organisatie SEWA, waar ze dus allemaal ook invulling willen geven aan het feit dat er een beetje bron van inkomsten is. Maar de mensen ook of tenminste toch een beetje waardigheid krijgen door zelf nog iets te verdienen of te doen. Dat ze nog van waarde kunnen zijn. Ja, precies, want je voelt je soms zo, weet je, hulpeloos als je constant maar van donaties moet leven en jippie van mensen. Deze mensen hebben altijd ook zelfredzaamheid gehad, weet je. Dus je wil ze ook en er zijn ook mensen die soms stoppers zijn geweest in diverse sectoren. En je weet niet, kijk, het leven gaat zoals het gaat. We weten allemaal tables turn, weet je. Vandaag ben je hier, morgen ben je daar. Dus je weet niet waarom ze zijn waar ze zijn, maar het is mooi om dat te herstellen bij hun. Om ze dat weer te geven, om een beetje een bron van inkomsten te hebben of iets te doen dat, weet je, duurzaam is. Dus die ideeën zijn er. Ja, op een of andere manier ook nog eer bewijzen. En dat is wat zij zijn van planten. En er zijn zoveel dingen die je kan doen, weet je. Dus, maar dit is maar een tipje van de sluier. Maar er zijn dus inderdaad ook ideeën om dat aan te pakken, dat deel. Dat brengt me dan op de vraag voor Tessa. Denk je dat met deze actie een begin is gemaakt met doorlopende maatschappelijke beweging in principe rond ouderen en in het bijzonder Asiana? Ja, dus er zijn nu ook mensen die hebben gezegd van luister, ik wil graag in het bestuur gaan zitten. Niet het bestuur van Huis Asiana, maar eigenlijk het bestuur om de boel een beetje op te touchen. Waarbij we ook vrijwilligerswerk gaan introduceren.
bij COVID heb ik ook gezien toen, er zijn mensen, maar we hebben geen vrijwilligersorganisatie. Er moet een vrijwilligersorganisatie opgezet worden, waardoor je kan opgeven. Want het is niet dat mensen niet willen. Je moet ergens die organisatie hebben waar je zegt... De Stichting Vrienden van Asiana wordt in het leven geroepen. Waardoor je dan als vrijwilliger kan opgeven en zeggen, ik wil mensen met handenarbeid doen met ze. Ik wil babbeltjes maken. Ik wil ze een rondleiding ergens geven. Ik wil een dagje met ze op stap. Ik wil helpen schoonmaken. Het moet georganiseerd wel worden. Maar het moet georganiseerd worden. Dus dat gaan we dus nu ook in orde maken, waardoor dat gedeelte ook gecoverd wordt. Mooi. Dus een fonds en public-private partnerships die worden gesloten. Mooi, mooi. En dan tenslotte aan jullie beiden. Wat is de belangrijkste boodschap naar alle Surinamers en potentiële donateurs? De belangrijkste boodschap is eigenlijk, laten we het samen tot een succes maken. Doordat iedereen echt een steentje bijdraagt. Maar ook laat het een voorbeeld zijn voor andere hulpbehoevende instellingen en tehuizen. Laat dit slechts een begin zijn. Weet je? Dat is mijn boodschap. Ja. En dan zou je het platform willen gebruiken om een oproep te doen? Want mensen zeker. kunnen nog steeds geven. Ja, waar kunnen ze terecht? Ja, ik zeg ook, kruip van achter de keyboard. Kom gewoon gezellig langs bij Huizen Asiana. En daar is er genoeg te doen. Op de website, want we houden niet van lezen in dit land. Maar als je naar lobby5.com gaat, LOBI, en het cijfertje 5.com, je komt als eerst bij de donatieknop. Je kan online geven als je in het buitenland zit via online banking. De rekeningnummers, als je hier internetbankieren doet, die staan daar allemaal. En alle info wat je kan geven, ook daar staat wie heeft gegeven, wat heeft gegeven, hoeveel we hebben betaald. Alles staat op de website. Dus daar kan je alles heel erg transparant. Daar kan je alles zien. Wie betaald is geworden, hoeveel ze betaald zijn geworden, maar ook wie gegeven heeft en welke bedragen. Nou, meer transparantie kun je van gemeente krijgen. Het kan alleen maar meer worden. Ja. In elk geval dus lobby 5, dus lobby LOBI 5 in cijfertje, toch? Juist. .com. Daar kan men terecht en dan kan men alles lezen en kan men ook zien hoe men kan geven. Absoluut. En ook wat de plannen zijn, waar we naartoe gaan en daar gaan ook de updates komen. Het prettigste is ook dat je alle donaties ziet. Dus als je 5 SRD hebt gegeven, komt het er te staan, Jeff Kramer. Of als je 500.000 SRD, alle donaties zijn zichtbaar en wat ermee wordt gedaan. Je hebt me getriggerd. Ik ga mijn deel doen. Nee, dames, mooi dat jullie hieraan bijdragen. En nogmaals, de grote boodschap is dat dit doorgaat en dat er structurele oplossingen komen. Zodat we over een x-aantal jaren niet weer hier hoeven te zitten. Over te praten over. En we moeten het samen doen. Ja. Tessa en ik kunnen het niet alleen of alleen met die anderen. Het moet samen gebeuren. En wacht niet op anderen. Kijk wat jij kan doen. Pak jouw verantwoordelijkheid. Maar laten we het duurzaam doen. Dankjewel, Tersa. Dankjewel, Tessa, voor jullie tijd. Een beweging vanuit liefde, gedragen door mensen zoals Tersa en Tessa. Dat is Lobby voor Wisranang. Voor Huizen Asiana, voor ouderenzorg en voor een maatschappij die omziet naar haar kwetsbaren. De actie stopt niet op 9 juli. Laat deze aflevering je inspireren om bij te dragen, je informeren of anderszins betrokken te raken. Want zorg is niet slechts een plicht, het is een gedeelde menselijke zaak. Dit was Supreme Exclusive. Tot de volgende. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.